wordt het mooi. Oh, wat wordt het daar mooi. Oh, wat wordt het. Hè? Hé? Dat is chill, joh. Frjemde, maar dit is de zoveelste wijn al, joh. Dat we in doarpsbelang, joh. Ja, dit is wat we nog aan. Ik zelfs even niet in bouwen. Ja. Maar we zijn maar klaar bij. Daar snap ik er niks meer van. Ja, Klaas? Klaas, ja, niet meer, joh. Nou is het even wijn, joh. Hé, die hadden dat van die banden, nog van die wijn. Maar jij meest ook al in je nou, joh. Mag ze even komen? Ja? Oké, hoi. Ja, die kant. Wat in me? Wat denk je nou daar? Nou, dit is de afval al. Er is net bij. Hier is hij en die neemt altijd zijn handen. Kijk, dat wordt het niet. Nee joh, dat saboteert. Hoe wordt het nou? Ja, ik krijg misschien hier nog wat shell, maar jongen, had het op meer plekken gebeurd. Dan mag misschien nog een krijgen. Dan staat het hele feest tot soort vaai. Ja. Als je gaat er net om.